goedenavond mensen, leuk dat jullie er weer zijn bij een nieuwe verse aflevering van Radio Perolas. Het is een beetje een bijzondere avond, het is wat koeler alweer, wat herfstachtiger dan alle voorgaande afleveringen. We zijn ook stiekem een beetje verkast, we zitten nu in een andere ruimte dan normaal. Maar even goede vrienden, we hebben vandaag een hele bijzondere gast. Joost Vrouweraerts, ik wil graag op je toosten jongen, want het is geweldig dat je er bent. Ik vind het superleuk dat je gekomen bent en je hebt een ontzettend drukke agenda. We hebben dus vandaag een uitzending zonder voorgesprek. We duiken er gewoon in alsof we een ervaren zijn in kroeggesprekken en zoiets wordt het dus. Super, nou dan ga ik met je mee toosten. Ja, hartstikke goed. Op jou. Leuk. Ja, je bent danser, choreograaf, zo kennen alle Limburgers jou. En heel veel mensen in Nederland natuurlijk ook. Zeker de mensen die van dans houden en graag gaan kijken. Voel je jezelf ook zo in die beroepscultuur? Ja, zeker voel ik me een danser, een choreograaf, maar ik probeer zoveel mogelijk in contact te zijn met wie ik ben als mens. Mm-hmm. Ja, zeker ook omdat er heel veel mensen mij kennen als danser en choreograaf, moet ik ook wel af en toe werk doen om bij mezelf als mens te zijn. En niet alleen maar mijn bestaan te hangen aan mijn professie. Ja. Wat vaak een spagaat is of ook ja, dus ook wel een working load om niet alleen maar te zijn wat anderen van je verwachten. Van je verwachten of van je zien, ja. Ja. Geen 9-to-5 job die je hebt in ieder geval. Dat is mij de afgelopen weken wel gebleken. Absoluut geen 9-to-5 job. Ja. Nee. Het is een systeem, systemisch. Het is een systeem dat geen systeem is. Ja. Dat is misschien het beste systeem. Zo. Nee, en ik probeer soms ook wel zo van om een systeem voor mezelf te hebben. Maar dan weet ik al na 2 weken dat het gewoon niet gaat. Het is wel zo als ik dan aan een project, aan een maakproject echt start. Meestal is het een maand of 2 maanden. Als ik geluk heb 3 of 4 maanden. Dan komt daar wel een regelmaat in. Mm-hmm. Maar als dan op een gegeven moment die première is geweest, dan is dat systeempje old fashion. En dan komt er een tussenperiode of dan komt er een voorbereidingstijd om naar een ander systeem toe te werken. Ja. Een andere regelmaat. Ja. Ja, wat ik van jou gemerkt heb, je hebt 2 keer meegedaan aan TEDx Maastricht. En daar was ik natuurlijk organisatorisch ook bij betrokken. En heb gezien hoe je die aanloop nam om naar zo'n performance toe te werken. En dan zie ik toch wel heel erg veel overgave en heel erg ermee bezig zijn om te kijken hoe ga ik dat dan doen. Wat zijn de dimensies waarbinnen ik mij begeven kan, welke ruimte krijg ik, welke mogelijkheden. En dan je helemaal erin storten, helemaal ervoor gaan. Dus toch echt wel het leven van een kunstenaar in plaats van iemand die op een opleiding heel goed heeft leren dansen of choreograaf is geworden en dan gewoon zo'n vak uitoefent. Ja, dus ik denk dat wat voor mij heel erg belangrijk is om te weten wat mijn speelruimte is. Als ik weet dat dit is het oppervlak, hier liggen de grenzen, dat is wat er van me verwacht wordt. We hebben heel erg de dialoog ook gehad van wat gaan we doen, op welke manier ga ik het brengen. Dus voor mij is het heel belangrijk om te weten wat de speelruimte is, omdat ik dat ook juist opzoek. Dus als dat een beetje blurry is, dan kan dat ook een beetje buiten de voegen treden of zo. Maar het is voor mij heel goed om te weten, wat is de speelruimte die ik heb, om eigenlijk te ontwerpen wat ik kan doen als performer of voornamelijk als maker. En dan, wat je al eerder zei, van die gedrevenheid, ja, dat is iets wat mij fascineert in heel veel andere kunstenaars of in andere mensen. Zo van die begeistering, die overgave en iets. Dat hoeft niet alleen maar kunst te zijn, maar dat kan ook religie zijn of dat kan een huis bouwen zijn of whatever. Ja. Of de afwas doen. Ik vind het zo mooi om een mens te zien die zo volledig gefocust is op iets. Ja. Ja. Nu ben je veel van je tijd gefocust op Scapino, denk ik, want daar werk je nu. Ik heb daar nu een voorstelling gemaakt. Een eerste voorstelling heb ik voor Scapino gemaakt. Al een paar jaar ben ik in communicatie met hen, maar was het eigenlijk te druk of was het niet mogelijk om iets te kunnen doen bij Scapino. En dan nu, had ook een beetje met corona te maken, dat ze me hadden gevraagd van Joost, wellicht is het nu de tijd. Voor jou ook? En ik zeg, ja, dat klopt. Er is nu, ik heb wat tijd. Mm-hmm. En ik heb een eerste werk gemaakt om eigenlijk zo van een eerste ontmoeting met de organisatie en met de dansers te hebben. Ja. En zo van een try-out of collaboration.
Mhm. En dat is uitgemond in een werk dat Fall of a Sparrow heet. Ja. Oké. Met een eigen componist, die heeft de muziek daarvoor gemaakt? Of, Dat is Laurent Delforge, dat is een componist waar ik al een paar jaar mee werk. Oh ja. Ik denk nu al een jaar of 7 of 8. Dus we hebben ook al, als mensen hebben we een relatie en we hebben een soort van taal eigenlijk samen ontwikkeld die heel specifiek is voor mijn werk. Dus ik had gevraagd bij Scapino, luister, dit is mijn idee, dit zou ik graag willen doen. Ik zou het graag met een componist willen doen. Dus ik had een heel specifiek idee over hoe ik met geluid / muziek wilde werken en de dans. Als je het leuk vindt, gaan we even een stukje bekijken daarvan, van dat werk dat jij geschreven hebt voor Scapino. Je danst daar zelf niet in mee, hè? Nee. Dus Gelukkig. ja, is dat zo? Ja, zeker. Ja, want? Nou, dat is wel iets wat veel mensen weten dat ik zelf ook regelmatig perform, maar dat is wel een hele specifieke keus wanneer ik dat doe. Het is niet omdat ik dat altijd wil doen, maar een bepaald soort vraagstukken die ik heb of een bepaald soort experiment wat ik moet aangaan, vraagt ervoor dat ik het doe. Ja. Maar als ik bepaalde dingen al voor mezelf op een rijtje heb, dan denk ik van oké, nu is het tijd om afstand te nemen en nu kan ik dat wat ik heb ontdekt of zo, kan ik overdragen. En daarbij is het ook als ik een werk maak met meerdere dansers erin, is het gewoon veel beter dat ik daar niet in sta. Oké. Het is gewoon goed om afstand te nemen. We gaan het proberen te begrijpen door eerst er eventjes naar te kijken. Ik stel voor dat we even kijken naar het Scapino Ballet Rotterdam. Ja. Er kwam net iets wat heel spannend was. Je had nog 10 seconden meer willen laten zien. Nou, 2 seconden was genoeg. Oké. Kunnen mensen dit ergens vinden op YouTube, op jouw website? Dit is zeker niet het is on demand op de website van Scapino Ballet Rotterdam. Ja. Dus het is niet free of... Nee, ja. Maar het is ook super mooi. Ik moet je zeggen, ik ben echt een sound freak. Ja. Dus ik vind zo'n sounddesign, wat jullie audioman eigenlijk, hè, ook een componist wat die gemaakt heeft, vind ik super spannend. Ook hier. Ja, nou ik denk dat je ook heel goed, dat je het scherp ziet. We hebben hier heel specifiek met geluid gewerkt. Wat ermee zo traditioneel gebeurt, is dat er muziek is en daar maak je choreografie op. Of de muziek wordt gemaakt terwijl we de choreografie maken. Hier is dat volledig niet zo. Dus ik heb volledig zonder muziek heb ik de choreografie gemaakt. We hebben ook met de dansers geoefend om
het hele werk in stilte te kunnen uitvoeren. Maar ik heb de dansers uitgenodigd, al vanaf het begin van het proces, dat zij hun geluid van hun dans, dit of de ademhaling, of het klappen van een hand, of het schrikken en dus de ademhaling die vrijkomt, om die expliciet te maken. Wow. Niet om het te faken, maar om het gewoon meer bewuster te zijn. Ja. En dat, tijdens het filmen van het werk, heeft de componist apart dat geluid opgenomen. Dus je hebt één geluidsband met al die geluiden van die dans eigenlijk. Wauw. En dat is het skelet geweest voor de compositie van de muziek. Dus eigenlijk de hele muziek is daarop op gemaakt. En soms heeft hij letterlijk de ademhaling bewaard. En soms is hij dat versterkt of uitvergroot. Als je het zo vertelt, lijkt het alsof de film het product is. Terwijl dit gezelschap kan nu met hetzelfde geluid, kunnen die deze performance opnieuw doen. En dan matcht dat ook nog. Ja, en daar zit ook een beetje de wens in vanuit mij en ook vanuit Scapino om te kijken hoe kunnen we hier nu met dit werk verder gaan op een live versie. Ja. Dus met de geluidsband die er gemaakt is, om die straks live op toneel te brengen. Wow. Ik denk dat het heel interessant gaat worden. Mhm. En dan misschien ook wel om ook live camera te gebruiken met live projectie. Ja. Dus je kiest best voor onconventionele werkwijze als je zoiets doet. Want dit is voor iedereen die daar al jarenlang met dans bezig is dat een nieuwe methode eigenlijk. Ja, het was voor mij zeker een nieuwe methode, een nieuwe strategie. En ook omdat de tijd was gelimiteerd. Mhm. En omdat ik de componist erg goed ken al en hij mij goed kent, was dat stukje betrouwbaarheid was al volledig solide. Dus ik voelde ook absoluut het vertrouwen en de ruimte om het experiment aan te gaan. Ja, mooi. Ja, goed. En je ziet, ik denk dat het gewoon heel erg belangrijk is dat ik momenten heb waarin je die onconventionele manier kunt gebruiken. Ja. Dus als je een ruimte hebt, een organisatie hebt waar je goed kan werken, maar dat je elke keer een andere manier kan gebruiken om te kunnen werken, dat voelt heel erg goed. Ja. Want dan kun je nieuwe dingen voor jezelf ontwikkelen. Ja. Ik zit me gewoon even af te vragen, iemand die zo in dat dansen en al datgene wat daarbij komt, zo erg ingegroeid is zoals jij dat bent. Want je leven is gewoon daarvan samengesteld. Ik heb eens een keer bij jou mogen meeeten en daar zaten alleen maar dansers aan tafel. Ik was de enige houten Klaas die daar bij zat, bij wijze van spreken. Dat was een hele bijzondere cultuur van mensen die op een, op een hele unieke manier met elkaar samenleven. En dan vraag ik me af, hoe ben je nou je jeugd doorgekomen? Want in mijn basisschool zat geen danser, weet je. Ik heb dat niet meegekregen. Hoe werkt dat? Was jij een ADHD'er die ze niet konden temmen? Of hoe is dat gegaan? Ja, goed, ik stel mijn twijfels überhaupt bij ADHD. Okay. Het is een term die erg modern is, of eigen tijd. Nee, ik had zeker heel veel energie altijd. Alhoewel ik begon pas te lopen op mijn tweede. Oh, ja? Dus zelfs de arts die dachten vroeger dat ik motorisch gestoord was en dat het allemaal niet helemaal zou lopen zoals het zou moeten lopen. Misschien hebben ze wel gelijk gehad, maar echt motorisch onderontwikkeld was het niet. Ja. Of ik haal het nu in met het dansen misschien. Ja, je hebt een gestage lijn heb je weten in te zetten die niet meer is gestopt. Dus, ja. Maar ik heb wel altijd heel veel gespeeld en ik was altijd heel erg nieuwsgierig. Ik was ook altijd bezig met het creëren van werelden in mijn eigen bubbel. Ja. De kindjes waar ik mee speelde waren eigenlijk de kindjes die daarin mee wilden gaan en konden gaan. Ja. En als dat niet zo was, dan had ik die vriendjes en de vriendinnetjes die trok ik niet aan dan. Ja. Ik heb niet gezien of de plaatjes daarvan. Er zijn 2 foto's geloof ik die laten zien hoe jij in jouw jeugd. Ja, hier zie je jou staan tussen je ouders denk ik. En mijn oma. Mijn oké. oudste broer en mijn oudste zus. Mijn jongste zusje staat hier nog niet. Oh, oké. En dit is volgens mij in Rotterdam ergens. Dus je bent een van de 4 en de voorlaatste? Ik ben de derde van de 4. Ja. Oké. En je ouders die gaven jou veel ruimte om je, laten we maar zeggen, beweeglijkheid en energie om daar iets mee te doen? Zeker. En eigenlijk aan ons alle 4. Ik kan me herinneren dat we elke 2 weken naar theater gingen. Of dat we
naar een concert gingen. Of, ja, een dansvoorstelling. Waar is je fascinatie? Is die ergens begonnen? Of? Ik denk dat dat muziek was. Ah, Want ik kan het me vaag herinneren, maar dat is ook gevoed met het feit dat mijn ouders dat altijd herhaalden. Dat als we naar zo'n limonadeconcert op zondag gingen, zo, ja. dan ging Joost dan altijd, die ging dan vooraan staan en heel dicht bij het orkest. En dan had ik een rietje in mijn hand en dan ging ik het orkest ging ik, in mijn verbeelding ging ik dat Ja. dirigeren. En ja, dat vond ik fantastisch. Enerzijds de muziek die naar me toe kwam, maar ook zo dat spel om bewegend iets in beweging te zetten. Te regisseren. Te regisseren wellicht. Maar ook eigenlijk om gezien te worden. Want ja, ik denk dat ik als mannetje vond, was dat belangrijk of zo? Ja. Het is misschien ook dat, om de aandacht van mijn mama te trekken, denk ik dat als ik dan ging dansen, was zo, oh, wat mooi, wat leuk. En Ja. ik denk dat Ook mijn de- strategie was om liefde te ontvangen of zo. Ook de humor mee te werken. Of? Ja, ik denk wel misschien. Ja, ik ben nu wel, een goede 35 jaar later heb ik wel ontdekt dat humor heel erg belangrijk is. En een kind kan als geen ander mensen laten lachen. Eigenlijk hoe ouder we worden, het schijnt dus dat we dat moeilijker vinden. Zeker als we heel serieus met ons vak bezig zijn, dan dat moet allemaal heel serieus. Maar ik denk dat serious business can only be serious when we have a big laughter. Ja. Ik denk hoe minder gelachen er wordt, hoe minder vol het vat zit of zo. Ja. Ik denk dat humor heel erg belangrijk is. Maar niet makkelijk. Ja. Je moet het durven om jezelf te relativeren. En, Absoluut, ja. Ja. Ja, en soms moet je daarmee ook op je bek gaan of zo. Ja. En moet je daar achter komen dat je... De humorist die op jou de meeste invloed heeft gehad. Ja, dat is geen twijfel. Dat is meneer Chaplin. Charlie Chaplin. Charlie Chaplin, zeker. Ja. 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 Ja, je zou bijna zeggen dat je genetisch afstammeling bent. Ja, je lijkt ook veel op hem. Of Geraldine had je zus kunnen zijn, zal ik maar zeggen. Zo, maar dat is voor jou iemand die een inspiratie brengt. Nee, absoluut. Ja? Chaplin is echt... dat is een mens die eigenlijk wel in zijn vak alle vakken doet of zo. Hij maakt en de muziek en hij componeert, hij speelt, hij doet de editing, hij filmt zelf, hij speelt zijn eigen rollen. Wat gewoon zo prachtig is dat hij een everyman neerzet. Gewoon een alledaagse mens die eigenlijk constant door de grootste fouten te maken, mensen laat lachen, maar ook laat huilen. Huilen van het lachen, soms ook heel verdrietig laat zijn. Maar dat hij, een enorme romanticus, Chaplin, die het allemaal zo graag goed wil doen, maar fouten maakt, maar dat niet weet dat hij fouten maakt. En daarmee, scènes bouwt die ontzettend, virtuoos zijn, maar tegelijkertijd ook heel klungelig. Het is een prachtige danser. Ik vind het heel mooi dat hij natuurlijk heel veel heeft kunnen zeggen Zonder woorden. zonder woorden, Het was, voor lange tijd. Ja, het was hooguit een piano erbij of zo, hè, bij de uitvoering. Ja. In oude bioscoopzalen stond een pianootje en dan moest iemand dan op die honky-tonk Voor het ritme. zorgen voor de muziek Ja. bij die films. Ja, dat is natuurlijk ook al heel bijzonder. Ja. Ja. Maar ik kan me dat heel goed voorstellen. Ja, Charlie Chaplin ben je dan ook... Je was te jong om ermee op te groeien, want dat was ik zelfs nog, want dat was echt van voor onze tijd. Ja. Maar die is natuurlijk altijd uitgezonden en altijd beschikbaar geweest. Ja. En daar haalde je veel inspiratie uit. Ja, zeker. Je hebt een project gedaan, dat heet Charlie. Heeft dat ook die reden? Of? Ja, het heeft een beetje... Zo van Charlie is ook een beetje zo mijn alter ego of zo. Niet als ik, mijn alter ego, maar wel in het werk. Ik denk dat zo... ik was een beetje op zoek naar de eigen tijdse Charlie te ontwikkelen. En daarmee bewegingskwaliteit, bewegingsvocabulaire, scenografische beelden te ontwikkelen. En voor mij was dan het woord Charlie was een belangrijk woord om me daarmee te blijven verhouden in het werk. Ja. Dus er is een trilogie heb ik gemaakt dat Charlie Goes Home heette. Oh ja. En één daarvan is Go Charlie. Ja. En dat is eigenlijk meer specifiek
onderzoeksproject wat ik jaarlijks deed, waarbij ik verschillende mensen, verschillende kunstenaars en makers uit verschillende disciplines bij elkaar bracht gedurende 2 weken. En we alleen maar improviseerden vanuit bepaalde opdrachten. En daar in 2 weken tijd een voorstelling van maakten van 1,5 uur. In 2 weken tijd? In 2 weken tijd. Nou, iets minder nog zelfs, 10 dagen tijd. Ja, wow, dat is wel... We gaan kijken naar een fragmentje van Go Charlie. Ja. En wat kun je ons daar iets over vertellen? Hoe dat is? Dus in die 2 weken is dat... Is het ontstaan, ja, echt vanuit spelen, nadenken, experimenteren. Dus jij zat er ook blanco in? Je had niet van tevoren een soort... Een thema. Thema Ja. en thematiek. Maar het was voornamelijk to let go Charlie. Ja. Om ook niet te veel op die denkmachine te gaan zitten en alles vooraf te bedenken. Maar dus met het lichaam, eigenlijk met het lichaam te denken door te doen. Ja. Dus niet van we gaan eerst iets bedenken en opschrijven en het uitleggen. Nee, we hebben een bepaald soort ideeën, vormen en die kunnen echt van elkaar incoherent zijn, dat maakt niet uit. Maar die gaan we dan op de vloer met het lichaam uitwerken, uitproberen. En dat kunnen we zien, zeg jij? Dat gaan we herkennen als publiek? Ik denk dat we dat wel een beetje herkennen, ja. Nou, we gaan eens kijken naar een fragment van Go Charlie en ik ben benieuwd hoe dat wordt geïnterpreteerd. Perfect moment. Ja, toch? Ja. Ja, dus hier zit dus best veel improvisatie in. Het zijn een soort van hoofdstukken, een structuur is gezet. Ja. Dat hebben we in die week gezet. Maar alles wat daarin gebeurt is geïmproviseerd. Oké, nou, en dus samen tot stand. Dit was een opname in Kerkrade, zeg je? Nee, in Heerlen was het. Oh, in Heerlen, Ja. ja. Dat was toen destijds heette het patronaat, tegenwoordig is dat cultuurhuis Heerlen, zoiets, ja. Het publiek zit bijna in de handeling. Die zat in de handeling, dat zien we nu hier niet. Mhm. Maar op een gegeven moment komt er ook, het komt een paar minuten hierna, is er een soort van iedereen is aan het vechten, ook met bokshandschoenen. En dan gaan we ook zelfs het publiek in om imaginair een beetje te boksen met het publiek. Ja. Dus ook wat eigenlijk gebeurt. Het publiek bokst met de performer en de performer bokst met het publiek. Dus het moet geweldig zijn om zoiets te verzinnen, te maken en dan vervolgens ook uit te voeren om te zien hoe dat uitpakt. Dit is bijzonder leuk, omdat je eigenlijk het ontwerp van dit proces is spelen, experimenteren, exploreren, zonder dat er een druk ligt op het moet succesvol zijn, of het moet goed zijn, of het moet... Ja. Dan zie je toch eigenlijk dat, ik denk dat het een van mijn beste voorstellingen is. Ja. Nou, we hebben ons de luxe aangemeten om vanavond eigenlijk alleen maar te hebben over, of in te starten vanuit jouw werk, vanuit de dingen die we kunnen zien, die jij geproduceerd hebt, of die je gemaakt hebt, of waar je mee hebt gedanst. Daarvan kunnen we een hele hoop niet laten zien, omdat daar muziek is gebruikt, waarbij wij problemen krijgen met YouTube en met Facebook. Dus dat gaan we dan helaas niet kunnen doen. Op jouw website kunnen mensen wel nog, die heet gewoon joostvrouweraerts.nl. .com. .com, sorry. COM. Je hebt helemaal gelijk.
Belangrijk. En daar kunnen ze fragmenten vinden die misschien wel beschermd zijn. Zeker, maar, zeker. Hè, waar je dus je kunt verdiepen. Ja, en er is ook wat Vimeo en wat YouTube, waar ook Ja. heel veel werk van bestaat. Ja. Maar een aantal dingen kunnen wel. En die laten we hier een aantal van zien gaandeweg het gesprek. En zien wat daarvan komt. Maar we willen wel even speciaal aandacht schenken aan jouw coronajaar. Want je bent dus... Ja, je hebt gezien, we kunnen niks. De hele culturele industrie ligt plat. Dat moet voor jou ook een enorme aderlating zijn geweest. Heeft mij wel eens iemand verteld, de carrière van een danser is maar enkele tientallen jaren. Ja, de meeste toch. En je bent dan weliswaar choreograaf, maar dat is niet iedere danser gegeven natuurlijk. Dus als daar een heel jaar of 1,5 jaar uitvalt, dan is dat toch wel heel erg jammer. De tijd is een beetje voorbij, denk ik, dat je je carrière tot je 30ste hebt. Ja. Gelukkig ook maar. Tuurlijk is het natuurlijk, als je een klassiek balletdanser bent, dan ga je niet nog op je 45ste als een Don Quixote Het Zwanemeer. of het Zwanemeer dansen met die grote solo's. Ja. Dan krijg je meer die karakterrollen, dat soort. Maar in de hedendaagse dans, gelukkig, zie je veel meer dat ook leeftijd onder loep wordt genomen. Mm-hmm. En dat er heel veel kracht en virtuositeit en hogere leeftijden... Ook in ervaring en in uitdrukkingsvorm. Zie iemand op toneel lopen die 50 is, dat is echt ongelooflijk. Ja. Daar waar je als 20er als een hondje moet gaan springen en salto's moet gaan doen, hoef je eigenlijk niks meer te bewijzen als je meer leeftijd, meer levenservaring hebt. We hebben een paar foto's, dat mag jij zo meteen toelichten, die zijn gemaakt in het coronajaar, waarin jij een idee hebt bedacht en hebt uitgevoerd om van plek naar plek te gaan en daar iets te doen met dans. Ik hou het maar eventjes heel abstract, misschien kunnen we een paar van die foto's bekijken. Dit is er zo eentje. Wat zien wij hier, Joost? We zien hier, dit is een project, misschien moeten we het uiteindelijk even toelichten. Maar ik doe hier een solo. Deze is in Scheveningen. Een van de 352 plekken waar ik deze solo heb gedaan. En altijd op elke plek leggen we 2 cirkels neer. Mm-hmm. En ik zeg we, want het is de fotograaf en Joost. Die binnenste cirkel heeft een straal van 1,5 meter en de buitenste cirkel heeft een straal van 3 meter. Dus dit is de 1,5 meter zone. Jij bevindt je in een doorsnede 3 meter. Dan krijg je 1,5 meter, moet iedereen buiten blijven. En daarbuiten mogen mensen zitten, lopen, fietsen. Dus het is eigenlijk de verbeelding van het theater tot het minimum gereduceerd ten tijde van corona. En nu zeg je dat je op 352 plekken dit hebt neergelegd? Ja, dit hebben wij we hebben dus eigenlijk in elke gemeente van Nederland hebben we een dansvoorstelling gegeven. Op plekken die we niet hebben aangekondigd. Prachtig dit. En dat zijn we gestart, dat is in Rotterdam, bij de Erasmusbrug. Mm-hmm. Zijn we gestart een week nadat de lockdown is afgekondigd in Nederland. En dus we hebben in elke gemeente deze dansvoorstelling gedaan. Ja. En het doel van dit project is om niet alleen maar die danssolo te presenteren voor het aanwezige publiek, maar uiteindelijk om daar al die solo's bij elkaar in 1 boek vorm te geven. Aha. Dus dat je een soort van een dwarsdoorsnede van Nederland hebt ten tijde van corona. Wat staat in dat boek? Wat staat in het boek? Er staan al die 352 foto's van David. Dus David heeft van elke plek een aantal foto's gemaakt, eentje gekozen waarvan hij zegt, dit is de foto van die plek. Ja, David Peskens, dat is de fotograaf, dat is ook echt mijn compaan in dit project. We reizen samen met een camper van gemeente naar gemeente, al sinds iets meer dan 1,5 jaar. En bij elke voorstelling maakt hij een 10 tot 20-tal foto's, waarvan hij er eentje kiest. Hij, soms met mij samen, die uiteindelijk de foto wordt van de desbetreffende gemeente. Dus uiteindelijk hebben we een atlas, zeggen we, een zachte atlas van Nederland. Ja. Waarin de bewegende mens midden in de samenleving centraal staat. De 1,5 meter atlas. Zo mag je het noemen. Van een coronatijdperk, wat ons nog lang zal heugen. Het is eigenlijk een heel belangrijk document waarvan we hopen waarvan we denken dat het over 50 jaar een waardevol document is. Ja. Daar kunnen we
nu al aan meewerken om dat tot stand te laten komen? Want je bent er nog niet. Dat boek dat moet nog gedrukt worden, dat moet nog geproduceerd Nou, het is zo dat we zijn het project destijds gestart vanwege het uitvallen van onze agenda, vanwege corona. Is als een klein experimentje gestart hier op het Vrijtje van Maastricht. En toen is dat idee gekomen om in elke gemeente van Nederland te gaan dansen. En toen hebben wij gezocht naar fondsen en subsidie. Het is ons gelukt voor de helft. Dat wil zeggen, we hebben geld gevonden, middelen gevonden om die voorstellingen te doen, die 352 voorstellingen. En om de benzine te betalen in de camper. Oh ja. Maar het realiseren van het boek, het vormgeven van het boek, het schrijven van de teksten, dat is ons niet gelukt omdat... binnen dat budget tot stand te komen. Ja, dus we hebben het opgesplitst in 2 stukken. Ja. De voorstellingen zijn nu voorbij en nu gaan we dus het traject in om samen met 2 schrijvers, Petra Stine. Die kennen we. Bekend. Petra Stine is natuurlijk een bekende televisiepersonality, maar ook afkomstig uit Limburg. Ja, klopt. Ja. Zij zal de teksten gaan schrijven en het narratief, het overkoepelend narratief zal zij gaan articuleren. Ja. Homo Ludens, een vormgever in Heerlen, die gaat de vormgeving doen. En dat gaan we, we hebben het plan ligt helemaal klaar, dus alleen de middelen zijn er nog niet voor. Dus we zijn een crowdfunding begonnen. Een crowdfunding. Op welke site kunnen we zien hoe die crowdfunding vordert? Ja, dat is het platform voordekunst.nl. Voordekunst.nl. Joost Vrouwenraads moet je dan zoeken? Ja, of The Red Circles, de rode cirkels. Ja. De Red Circles. Ja. En daar kun je dan een bijdrage storten? Ja, je kunt... Het zou heel sympathiek zijn als iemand gewoon €65 stort. Dat is de prijs straks van een boek waarschijnlijk? Van een boek plus inclusief de verzendkosten. En als het dan allemaal er komt, dan krijg je dan dat boek? Of, dan krijg je een boek thuisgestuurd of tijdens een evenement nodigen we de mensen uit dat we het boek geven, signeren natuurlijk. Geweldig. Ja. Maar er zijn natuurlijk ook, je kunt ook mijn schoenen kopen die ik heb. Voor €500 mag je mijn schoenen waarmee je in de etalage zetten. Al die voorstellingen oh man, ja, dat is wel bijzonder. Ik heb nog gebokst met David om ook de camper te verkopen, maar dat is er niet van gekomen. Maar ook bijvoorbeeld ook een grote print van een van de foto's. Een lunch met ons. Ja, maar iedereen moet gewoon dat boek hebben, daar begint het mee. Ja, dat is eigenlijk de kern van het hele verhaal. Het tofste is voor ons om echt, want daar is het ons ook om te doen, dat het boek de wereld in gaat. Hoeveel komen jullie nog tekort? Eventjes gewoon. We zitten nu op €3.500 geloof ik en we komen echt nog €17.000 Ja, tekort. we moeten nog €17.000. Een streefbedrag van €20.000. We moeten dat gewoon op intekenen. Dus wij maken in principe dat geld over en dan als we bij de 20 mil komen ongeveer, dan zeggen jullie en nu gaat het er komen en nu hebben we... En we gaan er ook vanuit dat het gaat komen, maar we hebben wel echt de hulp dus van... voordekunst.nl, The Red Circle en overboeken maar. Of in principe nee, je hoeft alleen maar te zeggen dat je meedoet. Dat je meedoet, je klikt aan, doneren en dan is het... Is het eigenlijk al geregeld. Ja. Dan tegen de tijd dat het allemaal... Ja, daar moeten we voor gaan. Vind ik echt superleuk. Ah, super. Ja. Ik doe 5 boeken, Joost. Die doe ik sowieso. Ja. Dat meen je niet, hè? Ja, jawel. Dat vind ik gewoon... Ja, dat moet je gewoon doen. Okay. Dus ik propageer bij onderzoeksjournalisten dat we een abonnement moeten nemen op een goede krant of een goed tijdschrift, maar dit moet er ook komen, dit boek. Dit is gewoon supermooi. De paar foto's die we gezien hebben, fantastisch. Ja. Dus, en het leuke is ook echt bij elke foto zit er gewoon een heel groot verhaal, een reflectie en we hebben de meest idiote dingen meegemaakt in die trip. Dus ook, ik hoop ook dat ja goed, het lukt ons niet om in detail al die verhalen in dat boek kwijt te komen. Ja. Maar er komt een bepaald narratief waarin die meerdere lagen van het avontuur... Jullie hebben een soort trailertje gemaakt hè, over dit project. Ja, dat klopt. Ja. Ik hoop dat we dat voor hebben staan, want we hebben alles een beetje last minute moeten improviseren. Maar ik hoop dat wij zo meteen even kunnen gaan kijken naar dat trailertje van The Red Circle. En dan kunnen we een beetje zien hoe dat daar in zijn werk is gegaan. Ja. Dit krijgt hopelijk geen vervolg. Hè. Laten we hopen dat we corona min of meer onder controle gaan krijgen. Ja. En dat dit niet meer zal hoeven, want het is eigenlijk een lockdown project geweest. Hè. Dit is een project wat echt ontstaan is dankzij corona. Ja. En ik mag echt zeggen dat het voor mij een enorme verdieping van mijn vakmanschap heeft opgeleverd. En een verdieping in mijn sociale skills en ook een verdieping in hoe ik de maatschappij zie. Hoe ik ook zie hoe kunst met de maatschappij verbonden zou kunnen zijn of beter zich kan verbinden met de maatschappij. Ja. Het is echt een absolute gift from... from heaven.
Een positieve benadering. En je Ja. hebt dus ook geïmproviseerd. Jouw dans die daar plaatsvindt, die is ook nooit 2 keer hetzelfde Is geweest. nooit neem ik 2 aan. keer hetzelfde. Ja. Altijd. Een improvisatie en altijd Ja. zoekend naar de... Het enige, de rode draad zijn die 2 rode draden. Ja, ja. En David. En zelfs die rode draden liggen niet altijd precies hetzelfde. Die liggen niet altijd precies hetzelfde. We passen ons altijd aan de omgeving en aan de Ja. situatie. Geweldig. We gaan eens eventjes kijken, als het meezit, naar een fragment van The Red Circles. Sinds maart 2020 reizen choreograaf Joost Vrouwenraads en fotograaf David Peskes door heel Nederland. In een periode dat de theaters, musea en concertzalen moesten sluiten om corona buiten de deur te houden. Joost en David openden de coulissen van het land voor een monstertournee naar alle Nederlandse gemeenten. Met 2 rode touwen maakten zij hun eigen theater. 2 cirkels in een rugzak. Een theater dat is gestript tot het minimum en daardoor bloot, eerlijk en kwetsbaar is. En dicht bij de toeschouwer komt. Heel dichtbij. 352 voorstellingen, gedanst door Joost. 352 beelden, vastgelegd door David. Samen vormen zij een atlas van Nederland, waarin de bewegende mens als middelpunt van de samenleving centraal staat en onzichtbare emoties zichtbaar worden. Een tijdsdocument waarin hoop, vrijheid, humor en speelsheid samenkomen en waarin alle beelden tot één choreografie versmelten. Door de constante herhaling van telkens hetzelfde ritueel zien we unieke momentopnamen van een land in lockdown. Dit boek brengt een land in kaart waarin 2 reizende makers laten zien dat ook in moeilijke situaties er altijd ruimte is om creatief te zijn, te blijven bewegen en met elkaar in echt contact te komen. Een verhaal in tekst en beeld van een land dat in de spiegel moest kijken. Wie zijn wij als onze bewegingsvrijheid wordt beperkt? We noemen het boek De Zachte Atlas van het Nieuwe Normaal. Een positieve blik op de toekomst, opgetekend in een turbulente tijd. Ik ben Joost En ik ben David. en samen willen wij dit boek voor jou maken. En daar hebben we jouw steun keihard voor nodig. Dus alsjeblieft, steun ons. Ja, Ciao, ciao. Joost, die boodschap is binnengekomen. We moeten naar die website, daar gebeurt het. En we gaan dat boek er doorheen sponsoren, want het moet er gewoon komen. Oké, top. Nou, dan ga ik Prachtige, hier op wat een prachtige plaatjes, ja, maar echt geweldig. met water. Ja, we moeten toosten met de wijn, dat lijkt me het beste. Ja. Dit was de stem van Petra Stine die we hier hoorden. Ja, dat Hè, klopt. tenminste, ik Ja. meen dat te herkennen. Ja. Ja. En die dus een actieve bijdrage levert straks in het Zeker. schrijven van het verhaal. Ja, ik ben heel blij dat zij zich heeft geëngageerd in dit Ja, geweldig. fantastische project. Ja, daar ben ik echt heel blij over. En Hele mooie foto's. Ja, ze gaan op een gegeven moment heel snel, maar je ziet heel Nederland voorbij komen ja, eigenlijk. dat was ook een beetje de gimmick. Hè. Die wil het Ja. gewoon, dat we niet alles weggeven, maar dat je wel de veelheid ziet van... Ja. Want ook hier. Tuurlijk, het is zeker de kwaliteit, maar ook die kwantiteit, die veelheid en die uitputting. En eigenlijk, ja, en ik voel het wel in mijn lijf hoor, dat ik nu al een jaar bezig ben om Ja. 352 voorstellingen te... Ja, want hoe lang deed je dat per? We doen er ongeveer 5 per dag gemiddeld. Mhm. En dan zijn we per gemeente ongeveer 2 uur kwijt. Oh man, Waarvan we 3 kwartier dat ik in die cirkel sta. echt wel heftig. En er komen allerlei mensen kijken, er gebeurt natuurlijk van alles. Ja, dat en, gebeurt echt en dat van zit die alles. fotograaf natuurlijk ook, daar zit hij een beetje op te wachten misschien. Die fotograaf die wil eigenlijk de meest atypische situaties hebben. Ja. En Ja. eigenlijk hij daagt Ja. me altijd uit om dingen te doen die ik niet wil. Oh ja, En dat is hetgene wat hij wil. oh ja. Hij wil, als hij ziet van dat ik iets niet wil, dan wil hij dat we dat gaan doen. Nou, ik kan me het sfeertje in die camper wel een beetje voorstellen. En jullie hebben dus ook geslapen in die camper natuurlijk, Zeker, want anders, zeker. anders is het helemaal Ja. niet te betalen Ja. natuurlijk. Nee, Ja. zeker. Ja. Een prachtig project, echt geweldig. Ja. Ja. Nou, dat gaan we Het is zien. back to Dat the gaan we zien. basic, no? Echt back to the basic. Ja. Ja, we gaan een ander projectje bij de oren nemen, waar je ook mee bezig bent geweest. Oké. Dat moet je misschien zelf maar eens even toelichten. Het heet Yatra. Oeh, nou ja. Dus dan gaan we eigenlijk naar een andere... Een heel ander chapiter. Heel ander chapiter, Ja. maar wel wat hier ook weer belangrijk is die samenwerking. Met een hele goede, fijne collega en vriend van me, Rakesh Sukesh. We kennen elkaar uit Brussel, toen we deel uitmaakten van de onderzoeksgroep van David Zambrano. Misschien voor jou een onbekende,
maar in de danswereld een bekende figuur. Rakesh, die woonde destijds nog in India en we hebben elkaar ontmoet in Brussel, toevallig. En toen heb ik hem uitgenodigd om een werk met mij te maken en ook uit te voeren. En sindsdien is hij echt gebleven in Europa. Dus hij heeft zijn bagage gepakt vanuit India en verhuisd naar Europa. Ja. En we hebben een prachtig project samen gemaakt, het heet Yatra. In eerste instantie uitgevoerd in de Lambertuskerk in Maastricht. Oh ja. En daarna hebben we het bewerkt voor het conventionele theater, dus voor de theaterzaal. Ja. En daarin hebben we onderzoek. Ik ben naar India ook geweest om met hem zijn woonsituatie te zien en in India een beetje te leren kennen door zijn ogen. En ik heb daar we hebben bewegingsonderzoek gedaan naar Kalaripayat. Ik weet niet of je dat wat zegt. Nee, dat moet je echt even uitleggen. Man. Dat is een Indiase martial art. Oh ja. Ik ben zelf heel erg geëngageerd in de martial arts. Ik had deze Indiase martial art nooit beoefend. En Rakesh is daar heel erg actief in. En hij heeft me eigenlijk meegenomen naar zijn master om die martial art te beoefenen. Dus we hebben daar 10 dagen, dat is heel weinig natuurlijk. Nou, maar dunk. Elke dag iets van 5 uur en dat getraind. En die uitwisseling heeft voor deze voorstelling gezorgd. Ja. Dus martial art is vechten. Vechtsport. Vechtkunst. Is dat een vechtkunst, ja. Is dat een verdedigende vorm of aanvallend? Daar zit verdediging en aanvalling in, aanvallen in. Maar het is, het blijft wel heel erg binnen de kunst en binnen het beoefenen. Op een leuke manier en niet om te gaan vechten. Op een agressieve manier, nee, precies. Ja. Ja. Misschien maar eventjes gaan kijken naar het fragment zometeen, want dat is natuurlijk toch wel spannend om te zien. Maar de bewerking die wij hier zien, waar is deze opname gemaakt? Deze is gemaakt in de AC Cultuurfabriek volgens mij, in Roermond. Roermond, ja. Dat is de eerste die we hebben gedaan in de tournee, in de nationale tournee. Ja. Ja. Nou, laten we ons verrassen door Yatra, zeg ik Yatra, het goed? ja. Yatra, Ja. Oké. We zijn benieuwd. बढ़ते जाएं हम सैलानी जैसे एक दरिया तूफानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये पतलून इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी Ongeveer 5 jaar geleden. Ja, ik ben heel slecht om de data te onthouden. Nee, dat hoef ook slecht. niet. Maar dit was dus in de ECI-fabriek, waarschijnlijk ongeveer een stuk 5 jaar geleden heeft hij dit gedaan. Ja. Een prachtige uitvoering met een hele open rijst was dat? Ja, ik maakte een fout, maar het was 100 kilo rijst volgens mij. 100 kilo rijst, jezus. Ja. Dat is behoorlijk wat. Ja. Want ik heb natuurlijk die rijst hebben we meerdere malen gebruikt. En er was ook nog rijst over en daar heb ik volgens mij ook nog een jaar van gegeten. Die heeft eerst overal op de vloer gelegen en dan... we hebben natuurlijk ook wat gewassen. En, ja. Geweldig. Nou, wat een geweldig idee. Sustainability, no? Ja. Maar prachtig ook weer de combinatie van muziek die je deels kiest en soms ook laat maken. Ja. En de danser dan bij... Ja, er komt ook nog een oud cassettebandje van zijn ouders. Hebben we uit India meegenomen, wat in die voorstelling zit. Aha. Ik vind het heel mooi om die oude kwaliteit van muziek ook... Ja, weet je, wij hebben dat niet kunnen verifiëren met of YouTube en Facebook dat allemaal zomaar pikken, want die zijn daar veel te kritisch in. Maar als het lukt, blijft het erop en houden we het erin. Dus daar gaan we voor. Dan gaan we even naar wat recenter werk, want je bent betrokken geraakt, of uitgenodigd door Musica Sacra om iets te gaan doen, ook met dans. Musica Sacra beoogt een beetje het onzegbare
te visualiseren. Zo leggen ze mij dat uit. Oké. Of dat nu, hier zat ooit, of een paar weken geleden nog maar, Hans Leenders, de organist. Ja. En die kan dat ook heel mooi vertellen. Dat is natuurlijk uit de religieuze wereld komt natuurlijk ook het onzegbare proberen voelbaar te maken en te laten beleven door het publiek. En dat kun je met orgels bereiken, met koren. Hij kan dat met koren, supermooi. Maar jij bereikt dat met dans. En daarom ben je waarschijnlijk uitgenodigd. Ja, ik heb ook een beetje ik heb een behoorlijke relatie al met Musica Sacra. Gelukkig, daar ben ik heel blij mee. Ik vind het een heel fijn festival. Ze hebben mij jaren geleden, Yatra is trouwens, Binnen dat kader. binnen Musica Sacra ook gemaakt. Ja. En later heb ik ook, toen was de thema van Musica Sacra was de weg. En toen heb ik voorgesteld om van Heerlen naar Maastricht te dansen. Dat is een ongelooflijk goed idee, vind ik dat. Dat Vind ik super bijzonder. Je hebt de dans gemaakt van Heerlen helemaal naar Maastricht. Ja, dat was 9 uur heb ik gedanst. Ja, en op 30 kilometer en meer. bijna 29,4. Met eindpunt, of vertrekpunt. Vertrekpunt was Pancratiuskerk in Heerlen, waar de priester, pastoor, mij nog heeft gezegend. Een goed behouden reis heeft gevaren. Ja, exact. Joost die is vertrokken, voor hem 2 paarden met een kar, met een drummer erop, die op mijn hartslag, want die is verbonden met mijn hartslag, drumde hij 9 uur lang en ik danste erachteraan. Dus het was eigenlijk dat ik achter mijn hartslag aan danste. Ja. En dat was dan naar Maastricht en we kwamen uit op het Vrijthof waar echt wel honderden mensen stonden om de aankomst. Om die Joost Vrouwenraads daar te onthalen. Ja, maar dat is een ongelooflijk goed idee. En zeker gezien die 2 steden toch al een enorme geschiedenis samen hebben in alles wat ze door dik en dun wederzijds meemaken. Ja, en ik hoop ook dat ik daar ook een verbinding mee heb gemaakt. Want het werd ook echt zo, waarom ga je van Heerlen naar Maastricht? Waarom moet je dan naar Maastricht? Nee, het is je verbindt de 2 dingen. Ja. Dat is allemaal zo. En ook, ik vond het heel fijn om dus echt dans te verbinden in de ruimte en niet me te verstoppen in het theater. Is er ook een fotoboek van gemaakt, toch? Nee, er zijn wel foto's van gemaakt. David Peskens, die dus de Red Circles ook met mij doet, die heeft toen die is genomineerd voor de Zilveren Camera voor die reeks foto's. Hij heeft een reeks foto's van die voorstelling heeft hij gemaakt. Ja. Dus zie je dus welke kwaliteit we hier in huis hebben. De fotograaf is een hele die fotograaf is ook al hartstikke goed. Dus we moeten dat boek er gewoon laten komen. Dat is de rode draad, de rode cirkel van dit gesprek. Het gaat er gewoon komen. Ja. Maar voor nu willen we eventjes kijken naar, want ik was er zelf ook bij, in de Lutherse kerk. Ja. Daar heb jij een voorstelling gemaakt voor Musica Sacra dit jaar. Ja. Wat was daar het concept? Hoe heb je dat gedaan? Musica Sacra die kwam, Fons de Jong, de artistiek leider van het festival, de hoofdprogrammeur, die zei, Joost, wij willen heel graag in het thema van Musica Sacra, wat Moeder Aarde is, wilden zij het eerste gedeelte van Stravinsky's Sacre du Printemps wilden ze iets mee doen. En ze wilden dat niet met het orkest doen, maar ze wilden daar iets anders mee. Mm-hmm. En Fons weet, Musica Sacra weet dat ik een geschiedenis heb met de Sacre du Printemps van Stravinsky. Ik heb het werk gedanst bij Maurice Béjart. Ik heb in 2013 mijn versie in Amerika gemaakt met een grote productie met 21 dansers. In Dallas. Later, een jaar of 4 geleden, heb ik een kortere versie gemaakt met een harmonie. Waar we het Wereldmuziekconcours mee hebben gewonnen. Oh ja. Ja. Heb ik een duet gemaakt. En nu vroeg Musica Sacra, zou je weer eens iets met Le Sacre du Printemps willen doen? Ja. Het eerste gedeelte. Dan heb ik eigenlijk meteen ja op gezegd. Oh. Die muziek, ik heb een liefde voor de muziek, dat zit in mijn DNA, dat is erin gebrand. Ik vind dat echt op allerlei fronten is dat een geniaal werk, waar ik niet los van wil komen. Nou, je had me uitgenodigd, dus ik ben gewapend met mijn iPhone daarop afgestapt. Je hebt me op een prachtige plek gezet om te registreren. Dat heb ik ook gedaan, maar we gaan gewoon naar de laatste 2 of 2,5 minuut kijken van de uitvoering al daar. Ja. Dat begint nogal heftig, dus... we knallen erin.
Hoe zeg je? We knallen erin, of? Ja, we knallen er een beetje in. Ja, en we gaan dan wel zien naar de hand wat we gezien hebben. Maar laten we maar eens eventjes gaan kijken naar wat er in de Lutherse kerk, de eigen opname van de iPhone, wat dat ons heeft gebracht. Yes. En een groot applaus. Super. Dat heeft ze verdiend. Wie was deze danser? Hanne van den Berg. Hanne van den Berg uit Uit Maastricht? Uit Maastricht. Oh? Nee, heel erg leuk en ook echt, ligt me echt dicht aan het hart, dit project. Want Hanne van den Berg zat een jaar of, even kijken, het zal al een jaar of 10 geleden zijn, of nog meer, zat zij hier op de vooropleiding in Maastricht. Klein meisje. En ik maakte toen voor de vooropleiding 1 keer in de 2 jaar maakte ik een werk met die kids. Ja. Met die jonge meiden. En soms zat er jongens er ook bij. En Hanna had ik altijd een beetje zo van, daar zit talent, daar zit een spark, daar zit iets ondeugends. Dus die zet ik altijd een beetje in de voorgrond. Of die gebruikte ik in het werk op een manier waarvan ik dacht dat dat fijn voor het werk is. En ik heb tijdens haar vooropleiding heb ik 3 of 4 stukken gemaakt. Zij is toen vertrokken naar de academie in Amsterdam. Heeft gewerkt in Scandinavië. En nu, op gelegenheid van Musica Sacra, heb ik gevraagd om op gelijke, echt als professionals, samen met en voor haar een solo te maken. Zo was ontzettend spannend en mooi voor mij om dan eigenlijk een soort van eerst een leerling van je. Ja. En dan dat je gewoon professional samen bent. Ja. Dat je in een proces samen staat. Maar jullie hebben ook die hele Lutherse kerk hebben jullie veranderd met die spiegelende vloer die daar is aangelegd, met een soort zilverpapiermateriaal. Dat is een balletvloer, dat is echt een spiegelende balletvloer. Schitterend, heel mooi effect. We hebben daar dikke vette speakers neergezet, bijna een soort van discotheek van Stravinsky. Ja. Ja. Er kwamen ook best veel mensen op af, dus het paste heel mooi in het programma van Musica Sacra. Dus dat heeft Fonse Jong goed gezien. Dat heeft ons weer goed gezien. En ook mooi uitgevoerd. Ja, je was er zelf natuurlijk ook bij en de uitvoering was echt opvallend. Ja, ik ben ook echt heel erg blij. Het is ook niet zo van, we zetten die muziek van Stravinsky op en dan doen we dat op. Maar ik heb het gevoel dat we ook echt de kloten van Stravinsky weer even naar 2021 hebben teruggebracht.
Mhm. En het ook niet alleen maar mooi, maar dat er ook een bepaald soort lelijkheid en Ja. van hardheid, Stoerheid. rauwheid, dat we die konden voelen. Ja. En dan met een fantastische performer, Hanna van den Berg. Ja. En wat ook leuk is dat de styling van de kleding heb ik hier samen gedaan met John Waterval. Ah, een van die de kennen jongens van Take 5. Bekend van Take 5, maar ook van alle winkels die er nog... Ja. Kinshasa en... Een beetje de trendmaker Ja, op het gebied van fashion absoluut. hier in Maastricht. misschien een geschikte gast voor ook een keer om hier eens neer te zetten. Ik denk dat John... Als je dat zou willen, dat zou super zijn. Dat zou Ja. super zijn. Ja. Maar dat was in ieder geval een hele mooie, bijzondere uitvoering en op een hele bijzondere plek. Want die Lutherse kerk heeft toch een hele atypische, bijzondere binnenruimte. Ja. Voor een groep mensen die eromheen kan zitten. Ja. En dat waanzinnige orgel wat daarachter staat, dat is ook natuurlijk prachtig. Maar Ja, dat is een prachtige ruimte. Ja. het decor is geweldig. En ik hoop dat er nog meer gaat gebeuren daar in die. Nou, dat is echt een culturele broedplaats aan het worden, dus daar kun je nog wel meer van verwachten. Oké. Dus de Lutherse kerk blijft onze aandacht vasthouden. En dat ligt hier werkelijk een steenworp hier van ons studiootje vandaan. Ja. Ik heb eigenlijk nog maar ruimte voor één ding wat wij kunnen laten zien, want onze line-up die was geïmproviseerd en dat waren er nogal wat. Maar dat is de short film Flight of Life. Ja. Daar moet je me eens even iets over vertellen. Ja. Wat is daar het uitgangspunt geweest? Uitgangspunt was samenwerking. Mhm. En dat was Elbe Stevens, de De filmmaker? producent, filmmaker, destijds toen ook nog regisseur, nu iets minder regisserend. Mhm. Die heeft mij gezien en Maïté Guérin, de Maïté danseres waar ik ja. al 21 jaar mee werk en bevriend mee ben, waar ik lief en leed mee heb gedeeld. Even terug, je bent opgeleid door een Franse choreograaf. Ja, Maurice Béjart. En Maurice Béjart is een internationale bekendheid. dat is wel een internationaal fenomeen, ja. Ja, en zij heeft een hele andere opleiding gevolgd? Of? Nee, zij, nou goed, we hebben elkaar ontmoet in Zwitserland op die opleiding. Daarvoor zat ik in Amsterdam op de academie en zij zat in Lyon Oké. op het Conservatoire de la Danse. Dus je hebt met haar heel veel samengewerkt, Ja, projecten samen gedaan. Zonder haar zat ik hier absoluut niet. Absoluut. Nou, kijk eens aan. Zij is echt de engineering force. Ja. Eh, Inmiddels moeder, inmiddels moeder, ja. ja, van een zoontje, zei je? Een prachtig kind, Geweldig. Noah, wat mijn petekind is nu. Oh, wat Dus nee, daar ben ik fantastisch. echt, Ja. ja. En zij gaat met dansen gaat zij ook gewoon door? Want, Momenteel is ze niet actief om zelf op toneel te staan. Ze heeft wel voor de solo die je net hebt gezien van Hanna van den Berg, heeft zij, 2 dagen ben ik weg geweest, zodat Maïté met haar werkt, zodat ik wat afstand neem, Oh ja, om Hanna wat te fine-tunen. te fine-tunen en wat informatie te geven. En ze heeft zelf nu, ze woont in België en ze is artistiek leider van een programma dat Kinecephilia heet, waarin ze mensen met met de ziekte van Parkinson les geeft in dansen. En Wow. dat is geen danstherapie, dat is echt dansles. Ja. Om mensen met Parkinson te begeleiden in Ja. dans. En wat een heel goed effect heeft op deze ziekte. Wat Ja. natuurlijk niet... Niet uitgangspunt, maar wel... Nou, het is wel uitgangspunt in de zin van dat de mensen die de dansles krijgen zijn alleen maar mensen met Parkinson's. Maar ze worden niet behandeld als mensen die een ziekte hebben. Ja. En het mooie van dit project is dat het maakt het traject, het verslechteringstraject van die mensen, dat het verlangzaamt. Ja, Dus wat goed. Ja, dat is ontzettend mooi. Prachtig. Het is bijna gerelateerd aan de titel, de Flight of Life. Ik denk dat we eventjes moeten gaan kijken naar een fragment van Elbe Stevens, dat is de filmmaker die dit heeft gemaakt. We hebben echt samengewerkt. Hij heeft natuurlijk geregisseerd en ook geproduceerd, maar het is in samenwerking met mij en Maïté. Want hij is natuurlijk geen dansmaker, dus wij hebben de dans gemaakt. The Flight of Life, we gaan het zien.
Wat een prachtige crossover van filmies en dans. Ja. Die hier gewoon naadloos in elkaar overvloeien, alsof het de meest logische zaak van de wereld is. Ja, ik ben hier ook echt heel erg blij mee. Hoor. Maar dit zie je veel te weinig, vind ik. Het is Ja. heel niet makkelijk om een dansfilm te maken. Dus het is vaak dan zie je dat het zo geregistreerde dans is in een bijzondere locatie. Maar dan blijft het toch nog altijd een beetje zo van een dansje binnen een film. Ja. Of het wordt te veel een film waar eigenlijk de beweging niet genoeg tot uitdrukking komt. Ja. En ik denk nu is wel, die film is natuurlijk, volgens mij is die iets van 10 minuten, die shortfilm. En er zitten meerdere scènes in waar het nu is het iets minder heftig, later wordt het echt heel erg heftig, ook qua beweging. En Kunnen we die film ergens zien? Of, die is wel te zien op mijn website. Die staat volgens mij ook op Vimeo en inmiddels ook op de website van Elbe Stevens. Die is volledig te zien, die kun Die je is gewoon volledig te zien, zelf Flight of nou, Life. Ja. Dan denk ik dat je met dit aanloopje, dit is het begin van de film geloof ik. Dit is het begin van de Ja. film, ja. Dus dat ze hiermee eigenlijk al, dat je al kunt zien van dat het de moeite waard wordt om eens helemaal Ik te hoop het bekijken. wel. Ja. Ja. Laten we daarvoor gaan. Ja. Wat is er een groot project wat er staat aan te komen waar wij op af moeten? Waar we op af moeten gaan knallen. Ik denk, Laten we anders beginnen met dat boek. dat boek, dat is voor mij echt Laten we zo van een focuspunt voor mij. Ja. Ook omdat het iets nieuws is. Ja. De eerste keer een boek te maken. En er gaat er echt wel een droom voor mij in vervulling als dat boek gemaakt wordt. Iets blijvends. We moeten er gewoon voor gaan. Ja, Laten we dat doen. ja zeker. Okay. Joost, geweldig. Dankjewel voor je aanwezigheid hier vandaag. Ik vond het een super animerend en interessant gesprek. En ik wil ook de mensen thuis zeggen van dat ik er in ieder geval van genoten heb. Ik hoop dat zij er ook heel erg van genoten hebben. En ik wil jullie weer graag uitnodigen voor volgende week, dinsdag of woensdag. We moeten even kijken wat gaat passen, maar dan zitten we hier weer. Ik ga ook weer een nieuwe gasten organiseren samen met producent Nico Kleine. En dan hebben we weer een nieuwe aflevering van Radio Perolas. Voor nu een goede nacht en tot volgende week. Dankjewel.